die meneer uit Park, kunt u. We gaan de laatste voor deze ronde. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag. Uw naam, alsjeblieft. Goedemiddag. Met de heer Frank Hoofd. Meneer Frank, gaat u gang? Ja, ik heb één vraag. En dat is namelijk, toen de uitgaven zo groot werden in het jaar 2015, toch? We zijn nu in 2014, voor de verkiezingen. Toen zakte de reserve ontzettend. En er werden grote uitgaven gedaan. Waarom heeft de president toen niet al deze maatregelen genomen of voorzienend gehandeld? Zoals hij op dit moment doet. Waarom niet toen? Waren de verkiezingen belangrijker? Ik zou stemmen voor de president op dat moment. Maar, ook al zou het slechter gaan, maar het zou juist een bewijs zijn van verstandig beleid. Als je gewoon de mensen had gewezen van, het gaat nu niet goed, we gaan het geld bewaren om in de toekomst geen calamiteiten te hebben. Dat is de vraag. Goed, duidelijk. En verder kan ik ook nog bijstaan hoor, maar ik bedoel, dat in modellen vind ik namelijk, we moeten een economisch model hebben, waarbij dus ieder zich kan baseren op eventuele fluctuatie en aan de hand daarvan zijn prijzen en salarissen kan aanpassen. Goed, we gaan naar de antwoorden. Dankjewel, meneer Ooft. Gaat u gang, president. Ja, dat zijn er nogal wat. Eerste wang voor mevrouw Lamsberg, dat pikikba, waar afspraak dat hij moest coördineren naar voorzitter Bukwan Das. Dan Rudy Chakafesi, taki de kapitalis e bundel den strefi in de cambio en aventaki jide cambio wat ting fu efdeno e change a gedrag fu ding fu stop ding. Komt tegen meneer Rudy dat hij nanga alleen die zie na president fu centrale bank hoor aan en natuurlijk unescher allemaal abrawang kang dat want taki unehar allemaal maar even van apistorisch lek van taking ba wa aantal lezi na eigenlijk schering en inslag adena in een discussie te weten over een valuta en bijvoorbeeld dineti waar we afspraak ba fugamoro vara na valuta wat hij horu gevaarlijk bezig. Belangrijk is dat hij alleen sa Rudy hoor ja zo aan als reflein miga tegen dat hij president voor centrale bank hori en we tek de advies mee voor luku fa we kan fit ding in een praktijk. Dan zeker dan Patricia bel dat moet op tata. Patricia toch? Lucia. Of Lucia. Ja. En actie even recht op kinder dat afijn verblijfbaar, maar en op recht op kinderbijslag. En Minowaji juiste antwoord. Ik heb het niet uit, hoef ik dan niet net hoor, dat zomaar iets moeten zeggen. Ik denk dat we Lucia het antwoord schuldig zullen moeten zijn, president, en dan Limbo vragen om in een van zijn programma's te behandelen. Oké, ik hoop dat ze daar gelukkig meeneemt, want het heeft geen zin dat we iets vertellen en het blijkt achteraf niet waar te zijn. Umbert slaat de spijker op de kop. Productie. Want konders aan de produceer, want in ontwikkeling, talanga fuku opgang. En Jian, taki landbouw bende, citrus bende, alesi, rijstmeel, enzovoort, visserij. Usab in de jaren 80 dat bende een motto voor een proces. En we bekaren de resource-based industrie. Alleding in de industrie totaal bijna 200 fabriek kon vallen weg. Maar brief me Umbert we op toeniveau eerst de jongwanneling van Tegi umas maar ook toe zijn de bezig na productie zijn begrijp notaki na productie etje wan konder gafesi maar ook toe is sabi dat recentelijk u mek wan masterplan
voor agriculture. Dat want taki uno mega plan wang, maar u mega plan dat alla momenti u kan beginnen aan investering op grote schaal voor pot akonder disi sa op somen potentie. Want even Amerikaan konja, even Tata konja, even Israëliet konja, alle akkersoma, alles mij leggen uit voor akonder lei potentie. Nou, voor het eerst in geschiedenis, hoe ik zo'n biggie masterplan per CB Boom Biggie project de aan de orde. En ik denk dat ik one van de project nou een cacao project. En dat ochari niet alleen maar sawekari landbouwcafés, maar ochari wapisproductie, ochari werkgelegenheid en ocha valuta kon na inakonderen. Dit zijn echt geen dromen die staan nu te springen. We hebben onze lessen gehad. De zaken zijn teruggevallen. Lek feitaki. Alle chimchi fabriek zou bij Abi kon verder weg. En nu is het dat jongwang en pakken opbakken. Een actie speciale aandracht gieden pensioenen voor aan vakantiegeld. En hij sluit af naki kogides makgrong met de smasref begin bouw. En daarmee hoe de bezig. Check me de komende weken. Shorsin voor Cupido. Tak hier no. Asa voor de cambio zolang no losse op. In een beheersa koers. Dus mijn adviserie. Clara is feit dat hij dan je stak i koers los op. We trekken advies mee. Sisa Shorsin. Meneer Kaat Singh. Amadak 6 gezamenlijk 1 minuut stilte voor herkonderen Gidino. Tidemino taka herdino verhaal ja se usap samsa. Maar ik denk dat je wil dit even als hij zegt want aan de next maken de maatregelen sang hoe de bezigheid treft. In het kader voor een wereldrecessie sang je konderen viri. Dan Ricardo, chawan belangrijk zijn cafés. Ricardo, dat luko migo solliciteer en abdrimo salarisite na Alcoa. Dat Ricardo nang een bond sa je hebt klaar acteur natuurlijk en laat hij ondersteunen aan bond tap emfasie. Me begrijp a actie voor die ago solliciteer omdat hij wafden sa schrijft in een contract nadat hij de ma op voorkeur die is maar uit het Paramakaans gebied. Na wafden Prins Parisani dat je begin tekst maar je de ina gebied pe do go to en dan unga purus maar uit Nikeri voor kon do go dat in het Paramakaans gebied. Dus even vraag stel aan de stel in wang kutakwan discriminerende fasie. Want die Paramakaners daar zijn ook Bosland Creolen. Maar hij gaat erom dat hij was maar voor een gebied moest op eerste plaats fini occasie in op is werkgelegenheid en op is beresang op dat dadelijk naar in richting lange tabetje. Dan Abarataki had het teleurgesteld in president, want para ben zitten schreef die Aksaba fabriek. En me begrijp het teleurstelling, en eeuwang de teleurgesteld, me ook toe de teleurgesteld, omdat hij op zo'n verwachting, en op creëer zo'n verwachting, na een project die zou doen, in samenspraak, like voor Sabi, na Barbados, wat aantal lazy, a bedrijf, Biging Asaka, en men kotaki, Theo Biging zo'n fabriek, soms hij boom Biging kinderziektes. En maar hoor patiëntie, wang jong wang de bereid, voor tek a herfabriek abra, voor tak no, mi lukasani, mi aba deskundigheid, mi be jepik bama lazy, mi wan teke abra. En dan,
wie afkomt dape. Dus minom shelek na een soort voor de gekhouwerij tak hier no ubingi paranik saba die aksaba project concaster en unusref be paranik saba fugo liever af. Misap taki sma fukona be leg me uit otende kacharek sabago. Maar het is falikant mislukt en unom last bribi we go door nangeng. En zeker van een jongen want sang stellingsrecht taki au want tek atoris over. Maar van over taki maar if je bent she de uitgave ben biggie en ube absence ete if je bent she taki asan ogo asa kotaki amoni osaka zou be biggie spaar. Je begrijpt dat die nou actie zijn voerus maar stellingsrecht achteraf. Maar uno ben kan denken vooruit dat die den grondstoffen bosaka zo drastisch en dat je boomvoers maar na ingro tapu mekwa fout. Je begrijpt dat die if je berekent tapu een gemiddelde voor $100 wan barrel olie dan hij saka en adore 70, 75 maar ine aba idee taka Osaka go onder de 30. Thank to God, langzaam abigi krenono. Dus dat zijn de miscalculaties die zijn gemaakt. En voor een good prijs ben de $1900 want troy ons en hij schommel ga 17 dan ine. Verwacht je dat Osaka kon baka Saka go onder de 11. Maar wat zijn die verwachtingen dat er een stijging in kan komen eventueel? Look, internationaal hebben collapse. No, you have two prognoses. You have one prognose dat die Asadoro maar is over een aantal jaren Asadoro's 17 baka. En you have one trapprognose dat met over internationale deskundigen. Taki in elk geval op sta 1300. En dat want taki dat if dat was zo, dan ude bakat op spoor. Maar dat net taki dat unom godor na de maatregelen sang wie wan doen in akonder disi. Ten aanzien voor a olie begin kring en internationaal de maar denk taki a olie stabiliseer rond de 40. Zou natuurlijk het verschil duidelijk bakken voor 100 en 105 sabende. Maar in elk geval, if you abi wan idee pego dat de belangrijk na in business, aleka koers, if je sap precies dat zo'n moment die a koers stabiliseer, if na 420, 450, 430, dat alles maar sabi, dat we kan doen zaak. Dus internationaal, ja, want toen onderhevig naar de conflicten, zijn de naar Dorosee, zijn allemaal te maken ook toe naar een bepaalde ontwikkeling, tapu, zou de commodities, tap de sansa we exporteren. Over een economisch model, dan moeten we Frank Oof dan even vasthouden, want hij geeft aan dat hij ook een economisch model heeft, dat mogelijkwijs getoetst zou moeten worden. Oké, we gaan naar de telefoontjes, maar u weet, er zijn ook vele mensen die proberen te bellen, maar ze komen niet door. Dus laat me tussen de bedrijven door ook want toe sms'jes lezen. En even president waar reageert snel op een afding. Dan maar. Goedemiddag Limbo, kunt u de president vragen wat er met de huizen gebeurt op Richelieu in het district Kommerwijnen? Nog iemand? Gaat u gang? De huizen op Richelieu die worden per 31 maart worden die huizen verstrekt. De gronden bij Ringweg zijn ook rond 31 maart. Kortom, we willen ook de laatste huizen die van Hannaslust, dan is dat gedeelte opgelost. We hebben heel weinig tijd, maar de 700 van Smalkalde, 700 tot 800, die gaan we ook direct meenemen. Die moeten eigenlijk voor eind van de maand.
Oké, dan heb ik de volgende vraag van Ene Sharissa ook al beantwoord. Aibo Limbo, eindelijk komt de president live met het volk praten. Limbo, ik vind minder praten en onroerend goed belasting invoeren. Pres, wilt u ervoor zorgen dat iedereen zich aan de centrale bankkoers houdt? Ook de autozaken. Er mogen geen 3 koersen zijn. Nou, een belangrijk actie dat we ten aanzien voor de koers van de auto actie. Ini a change praxeri nanga rafacteur, nanga voorzitter voor DNA, asandis ko aan de orde ook toe en ook moppen uiting, maar samen nanga DNA uwaluku van, want los a probleem op. En mi breed akon jasa baka aan de orde. Ja. Dat want taki ai afvallig op te doen anging. Oké, inderdaad, heb ik vaker ook gehoord hoor. Goedemiddag Pres, Limbo, ik ben leerkracht. Ik zoek geen verhoging. Maar de producten die hier geproduceerd worden, die zijn duurder dan de buitenlandse producten. Dape, wampis let idee, maar toch mi bo adviseer voor Lucas Samchi Morobon, want aforu funu diri, maar aforu funu no abde hormonen sang den biji boto zeg mo pa dorose. Eigenlijk na sansa muskeur af in a konderdisi. Dus luku a gezondheidsaspect ook toe, want if je bedrijf bij wampchin diersar na foru, zou karja scharal kep sa jawa kalaka waka dorose nyanyawa grasi, if bij den biji boto foru voor Amerika, daar ik kies Bobby, je begrijpt dat je het hormonenlijnen niet. Koluke ala toesee. Maar dat njawa voor ons mee. We gaan terug naar de telefoon. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Goedemiddag Limbo. Ja, mevrouw. Ik spreek Anthony. Anthony? Ja, we want dat president Watori Ivan Watori. President Watori Ivan. Watori. President Bota, Watori Ivan. Chago. 5 meter so alibiko tranga kani me kagi wa bas kani fodin tal baki wa mong kani pai balaston 85 SD kani ipai fire on the sofa kani pai water on the sofa. Pai yabe chisogo kenda soccer. Tawa you also pai sas on the sofa wamong now you also itang. Inama pai de pai mandati asana kas diri asana kas more diri pai di alasan ko diri. Dat moet je president doen aan Gidesma. Oké, dankjewel Anthony. Oké, Anthony. Nou, belangrijk zijn soms met bepaalde sma. En ik heb begrepen dat minister De Goyo de vaak aan mij het over de speciale geval die zie. En je ziet ook dat hij in de nieuwe zou bouwen, dan we maken een aantal also bij PESMA, want een aantal voor de SMA vallen buiten de boot, omdat die een slipvoeding no ben dit toereikend voor de aanmerking voor also. No utaki yeres opsa, desma disi, wo tak nanga bangi, dat die de wel, zolang de aworoko, de kan komen aanmerking, maar dan steeds een cheap percentage uit abi geheel. Dus, hoe de bezig aan deze soort echte mofina aan die Anthony. Oké, goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag, met Robert. Robert, ga je gang. Goedemiddag, president. Ja. President, ik heb een aantal keren al gevraagd aan uw ministers dat wij natuurlijk erkentelijk zijn met de maatregelen die genomen worden in de tijd dat u president bent. Maar er zijn wel een aantal zaken waarvan ik denk dat
dat die wel zo'n beetje aangepakt moeten worden. Om concreet in te gaan op de maatregelen die de regering nu genomen heeft. Ik kan daarop natuurlijk juichen we naartoe dat de regering de maatregelen genomen heeft om zaken te verlichten. Maar ik kan daar pas een behoorlijk antwoord geven na 2-3 maanden, zodat we weten wat de spin-off effecten gaan zijn van de maatregelen die genomen zijn. Dus op dit moment kan ik dus daar geen waardeoordeel daarover vellen. Maar waar ik het wel over wil hebben, president, dat zijn percelen die een x-aantal jaren zijn uitgegeven aan mensen. En het probleem dat wij hebben is dat unoman got op de perceel, president. Omdat de toegangswegen no de. Dus we kunnen geen beheersdaden uitvoeren. Nou merk ik dat de minister van RGB x-aantal mensen accommodeert ten aanzien van percelen. Er worden beschikkingen gegeven. Maar er is een groep die sinds 2010 of zelfs daarvoor percelen gehad heeft. Monoma Seki. Er kan niet gepland worden, er kan niet gebouwd worden. Ik heb elke keer wanneer uw minister in de uitzending was, hem continu gevraagd. Even. Heb je het over de percelen van Smalkalde? Nee. Montresor, Peperepin. En er zijn een aantal mensen die bijvoorbeeld ook gehad hebben daar op Overbridge. Als dat nou een soort, het lijkt wel een kat-en-muis spelletje. Want de smak is dus dat niet. Maar dat ding lijkt een dode mus te zijn. De mensen willen niet gaan occuperen, president. De mensen willen zelf hun huizen bouwen. Maar we kunnen niet op de percelen komen, president. Omdat gewoon de toegangswegen er niet zijn. Het is meer dan 5 jaar. Ik wil u vragen, president, om echt waar er iets aan te doen dat wij, de begunstigden, dat wij daarop kunnen gaan. En zelf onze tory doen. En in het verlengde natuurlijk daarvan was het zo dat er op een bepaald moment een 7% lening was. En dan kreeg je die lening van 150.000. Je snapt ook, president, dat dat geld ook een beetje al achterhaald is, die 150.000. Man, doe echt voor naar ammonie. Dus dat het daar over ook, of dat het daaraan wat gedaan wordt. En als laatste zou ik graag willen dat u die 2 mensen, de 2 entiteiten en de governor van de centrale bank en de minister van de Financiën, dat ze samenkomen en dat ze het volk precies uitleggen wat allemaal de spin-off effecten gaan zijn, eventueel van die valuta veiling. Omdat wij nog steeds niet echt weten wat er gaat gebeuren op dat front. En misschien als die 2 entiteiten verschijnen en ons precies uitleggen wat er gebeurt, dat er meer rust op de markt komt. Dat is wat ik wilde vragen. Oké, Robert, nog 2 dingen. We nemen zeker jouw advies mee. Ja. Vanavond zie ik de president van de Centrale Bank. Ja. De minister van Financiën is nu nog uitlandig. En er komt een moment dat we ze samen vragen. Helemaal. Van het volk vragen om dat ze precies komen uitleggen. Precies. Een andere zaak is, ik wil... geef me je nummer door. Oké. Beter de uitzending natuurlijk, president. Zeg je? Ja. Ik zei beter de uitzending. Natuurlijk beter de uitzending, Robert. Ik stel voor, bel dus met de administratie. Oké, zal ik doen. Het nummer van de administratie is 498115. Oké. En dan krijgen wij dan jouw nummer en dan zal ik het aan de president geven. Abon. Dank u wel. Oké. Dat was Robert. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Goedemiddag, mensen daar en de president. Uw naam? Aziza. Ik bel omtrent, ik ben al bijna 25 jaar geregistreerd voor een woning en ik ben nu al 58. Komen die soort van mensen, hoe zou ik ook, want u gaat straks huizen weer uitreiken aan mensen. Hoe zou ik aanmerking komen, want ik ben al 45 jaar, heb ik mijn registratie gedaan bij het Volkshuisvesting en ik ben nooit in aanmerking en ik zie ook dat de oude garde die al zo lang geregistreerd is, niet in aanmerking komt. Wie zijn de mensen die in aanmerking komen? En ik zit op het ministerie van Sociale Zaken al 32 jaar. Het is zo dat de mensen met een beperking een tegemoetkoming krijgt van 325. Men brengt daar een inmindering. Maar datgene van 33 FTD, waarbij de mensen die zo normaal gezien het niet te moeilijk is, die wij willen helpen op het ministerie, dat datgene niet bijgewerkt is. Wilt u alsjeblieft uw best doen om de 33 SFB financiële bijstand
op te trekken, desnoods naar 75 of 100 SRD, vooral de mensen die het heel moeilijk hebben in het land. Dank u wel, president. Fijne dag verder. Ten aanzien van het laatste, de mensen van 33, dus ongeveer de 40 SRD, dat was het, die komen sowieso voor voor het ene pakket van de 7000 pakketten van sociale zaken in aanmerking. En dat is gratis. Een andere zaak is, we zullen moeten kijken, want er is geen speciale regeling om mensen uit te sluiten. Het lijkt me goed om deze zaak dan met de minister te bespreken, omdat via sociale zaken u ook aan de woning zou, zeker als u daar werkt, zou moeten kunnen komen. Toch is er even een aspect dat we niet uit het oog mogen verliezen. Het komt voor dat mensen uit de loting vallen, om wat voor omstandigheden dan ook, en niet in aanmerking komen voor een woning bij sociale zaken. Maar ik weet dat in de afgelopen periode, waar dus op een gegeven moment vanwege die achterstand in de administratie van volkshuisvesting en die complete ophoping van aanvragen en dat soort dingen, Housing Authority in het leven had geroepen, de banken erbij gehaald zijn geworden om leningen te verstrekken aan mensen, zodat ze een hypotheek kunnen vestigen voor de aanschaf van een van de woningen. U weet, vroeger was het zo dat mensen huur betaalden bij volkshuisvesting voor die woningen en dan werd hun huur niet geïnd en het werd of onregelmatig betaald en heel wat achterstanden en zo. Dat wilden we voorkomen dit keer. Maar de banken zijn verplicht zich te houden aan de instructies van de centrale bank. En als iemand 58 jaar oud is, dan wordt er geen hypotheek meer verstrekt aan die persoon. Wat ik wil voorstellen aan deze mevrouw, als ze kinderen heeft, dat ze dan naar volkshuisvesting gaat en vraagt, als die aanvraag van haar op naam van een van haar kinderen kan komen, natuurlijk moet het een kind zijn die werkt. En dan kunnen we die situaties bekijken. Dan kunnen ze terugvallen op de minister van Sociale Zaken, de afdelingen die daarvoor belast zijn op volkshuisvesting. En dan kunnen ze nu in deze ronde wel in aanmerking komen voor huizen, ja. Maar alleen, ze gaat het niet meer op haar naam krijgen, maar op naam van een van haar kinderen, die dan jonger is en werkt. Dank u wel. Oké, bedankt voor de toelichting, Kenneth. Terug naar die telefoon, 3 voor half 4. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Henna. Mevrouw Henna. Ik want dat alles maar, de president vooral, big up. Kom op, u doet het. En we gaan verder. Ik heb enig idee, we hadden het over de cassave, toch? Uit cassave maak je tapioca, wat ze tapioca noemen. Cassavemeel, pudding, pap, yoghurt, alle soorten producten. Maar ik heb nog iets anders. Samuel, stel voor dat laten we met schooltuinen beginnen. Schooltuin voor kinderen. President, kan je misre van pisgroming mee bij een schooltuinen en aptje. Want het idee is er. Laten we beginnen bij onze jeugd om ze te leren kweken. Elke week 1 keer een klas vanaf klas 1 tot klas. Zoveel dat ze elke week een keer naar de schooltuinen gaan. Het kindje heeft een stukje grond 2 bij 2. Dat kindje plaatst een gewas. Die hele klas zit daar. We zitten met elkaar. We praten over de gewassen. We gaan zaaien, we gaan kweken en we gaan kijken wat het wordt. Want na zo wordt samen landbouw kon naar lucht doen. En dat zo, we abinjana in zee. Want het kind gaat zelf thuis planten laten naast zijn huis. En het roep. Dus dat nu aan stel voor, nu een actie aan president en nu een persoonlijk gesprek. Dat vervoer een project uit schooltuinen. Laten we daar beginnen, alsjeblieft. Dat was het. Heel positief, dank u wel mevrouw Henna. Dan moet u hier ergens die telefoon achterlaten, zodat we... er zijn wat mensen van ons die met schooltuinen bezig zijn. En het is heel erg positief, maar we willen dan, als we uw telefoonnummer hebben, dan maken we contact met u. En dan kunnen we heel concreet
een schooltuin met u beginnen. In ieder geval uw ervaring delen. En ook laten zien wat anderen al doen op schooltuinengebied. Bedankt. Ja, dus mevrouw Henna, u kunt ook uw nummer achterlaten op dat nummer 498115.